Een kwal op het strand ziet er een beetje raar en glibberig uit. Maar in het water zijn het bijzonder mooie dieren. Kwallen zijn holte dieren die het grootste deel van hun leven met de stroming mee door het water zweven. Kwallen hebben geen hersenen en kunnen maar een beetje zelf bewegen. Dit doen ze door de hoed samen te trekken. Een kwal is een eenvoudig dier en bestaat bijna helemaal uit water. Ze eten kleine visjes, garnalen en ander plankton al zwevend door het water. Langs de Nederlandse kust leven meerdere soorten kwallen. Oorkwal, blauwe haarkwal, kompaskwal en zeepaddenstoel. De meeste kwallen prikken niet. Alleen de tentakels van de blauwe haarkwal en de kompaskwal kunnen prikken. Ribkwallen zijn geen echte kwallen. Sommige zijn zo groot als een druif. En daarom worden ze ook wel zeedruifjes genoemd. Ze bewegen zich actief met zogenaamde zwemplaatjes en die geven licht. Bij een flinke stroming of een hoogtij kunnen veel kwallen van de Noordzee in de Waddenzee terechtkomen. Ook spoelen dan soms veel kwallen aan op het strand. Dit gebeurt vooral bij oostenwind. Dan stroomt de bovenste laag water van het land af. En de onderstroom voert de kwallen juist richting kust. Soms vind je dan een verdroogde kwal. En er is dan niet veel meer van over dan een heel dun vliesje. Eigenlijk alleen nog maar een afdruk in het zand.